De vijfde editie van Route 55 is gestart. Dit is bedoeld voor de 55-plussers. Onderweg is er nog van alles te bezichtigen. Wat is Route 55? Route 55 zijn een serie van 5 fietstochten die wij tijdens de zomermaanden organiseren voor 55-plussers. En waarom is dit georganiseerd? Omdat wij gemerkt hebben dat de mensen het heel prettig vinden dat er in de zomermaanden ook iets te doen is. Heel veel activiteiten hebben wij in de wintermaanden, zoals de ouderensozen en bewegingsgroepen. Maar in de zomermaanden liggen die stil en dat vinden mensen dan vaak een hele lange periode om te overbruggen. En daarom organiseren wij Route 55. Waarom doet u mee aan de Route 55? Ja, omdat ik dat blijven bewegen. En omdat ik het leuk vind. En heeft u vaker meegedaan? Nee, dat is mijn allereerste keer. En gaat u heel de route fietsen? Ja, ik ga heel de route fietsen. Ja. En hoe oud bent u, als ik dat vragen mag? Ja, dat mag je, 75. Fietst u alleen of met meerdere mensen tegelijk? Nee, ik ben alleen, maar ik hoop mensen te ontmoeten die ik ken. En anders sluit ik bij de eerste beste groep aan. En dan fiets ik mee. Het is goed uitgestippeld, hebben ze me verteld. En waar gaat deze route langs? Dat is natuurlijk het specifieke van Route 55. Het is niet alleen fietsen, maar we bezoeken altijd een aantal heel interessante stopplaatsen. En vandaag is dat bijvoorbeeld ook de Valkeniershoeve, de Amelia-hoeve, waar ze dus overkoeken zullen bakken. En waar we een workshop hebben, Blijf Veilig Mobiel, voor mensen met een elektrische fiets. En we gaan ook naar de zorgboerderij Jutsom. En voor welke leeftijd is deze Route 55? In principe 55-plussers, maar we merken dat er ook heel veel 75-plussers meedoen. En dat vinden we natuurlijk heel leuk. En waarom doet u mee? Ik doe mee in de eerste plaats omdat ik niet toevallig, maar omdat ik hier in de buurt ben. En omdat wij, mijn vrouw en ik, veel fietsen. En als we de kans krijgen om hier een rondje mee te fietsen met de plaatselijke bevolking of whatever. We rijden ook op Walcheren en Zuid-Beveland als er rondes zijn. Ja, dan doen we dat. Gezondheid, je bent ermee weg. Het is een prima ontspanning, gecombineerd met inspanning. En onderweg op zijn tijd een kopje koffie en een koekje erbij. Nou, prima. Waarvoor staan jullie hier? Wij zijn uitgenodigd om in het parcours voor fietsers die kilometers afleggen om verkeer van veiligheid voor fietsers en vooral de elektrische fiets, om dat met een parcours duidelijk te maken waar de gevaren liggen voor fietsers. En doen ze het aardig goed hier zo? Heel veel wel, want die hebben een elektrische fiets al een paar jaar. Maar degenen die het pas hebben, daar zie je dat ze heel veel problemen hebben. Bij ons is het vooral zaak om wat zijn eigenlijk de verkeersregels. Net als je moet uitwijken, ja, kijk dan eerst achterom. En sommigen zeggen, ja, ik heb een spiegeltje en dan kijk ik daar wel in. Maar wij proberen toch het accent te leggen op veilig voor jezelf en voor andere weggebruikers. Wat vinden jullie van Route 55? Super, tot en met. Het is niet het eerste jaar dat we meedoen. We hebben al verschillende, zeker 4-5 jaar doen we al mee. En dat valt nooit niet tegen. Dat is altijd heel interessant. Ook dat bezoek bijvoorbeeld aan een hoeve hier of daar,
Of onder andere straks die Valkenier in het Valkeniershof. Dat is allemaal heel prima.